Welkom bij RTV Scheldemond. Weer een aflevering van In mijn eentje op pad. Behalve aardappelspoten is er ook de aardappelteelt. En die gaan we vandaag toelichten. Bert, we zijn al een keer bij jou geweest voor een aflevering. Wat is over het poten van aardappelen? Wat is er sindsdien gebeurd met het telen van aardappelen? Nou, de aardappels zijn sindsdien boven gekomen en ze groeien hard door. De laatste weken is het heel erg droog, dus nu komen ze tot stilstand. En is te hopen dat ze deze stand behouden en dat ze niet afsterven. Waarom wordt er hier niet beregend? In dit gebied heb je heel veel zout water en dat kan je eigenlijk niet beregenen. Daarnaast mag je met poters niet uit oppervlaktewater beregenen, dus dat gaat gewoon niet. Jullie rijden hier ook met machines. Welke machines zijn dat? Ja, klopt. Ja, dat zijn selectiemachines, zeg maar. Je moet zo zien, zeg maar, zij halen de viruszieke planten eruit. En als er nou een viruszieke plant in blijft staan en er komt een luis op en die prikt de viruszieke plant aan en je springt naar een andere plant, die prikt die weer aan, dan wordt die plant besmet. En dat moet je zien te voorkomen. Nou Bert, aardappelen worden hier op het veld ook gekeurd. Welke instantie doet dat? Dat is de NAK. Om de 14 dagen komt er een keurmeester, die loopt door het veld. En als er te veel zieke planten in zitten, dan kan hij ze declasseren of afkeuren. En dat moet je zien te voorkomen. Dus daarom rijden we met die selectiekar rond om zo gezond mogelijk poten te behouden. Dankjewel en aan het werk nou hè? Ja, we gaan door. Het genoegen met Pierre Buc. Ik ben keurmeester in Zeeuw-Vlaanderen, in West-Zeeuw-Vlaanderen dan vooral. En de NAK die keurt dus alles ter vermeerdering van aardappelen, granen, grassen. En dat wordt allemaal door ons te velden en op het laboratorium onderzocht. En dat is ons kantoor staat in Emmeloord. Oh, hier Jan. Hier hebben we een bacterie. Nou Pierre, selecteren is echt zoeken naar speld in een hooiberg. Is dat wat voor teken is dat? Ja, dat is een goed teken. Dat er dus niet te veel bacterie in zit. Dat mag er dus ook niet in zitten. Want hoe meer bacterie erin zit, hoe lager de klasse met eventueel kans op afkeuring. Dat kost geld. Dat kost zeker geld, want dan wordt het van pootgoed wordt het in één keer consumptie. Oké, dus dan moet de slechte eruit. We hebben er hier eentje gevonden, een slechte. Kun je hem eens even aanwijzen? Ja, hier staat hij. Hier staat hij, een bacterieplant. En hoe zie je dat nou? Hoe zie je dat nou, dat verschil? Dat zie je dus, heeft een donkere kop. En Wijs maar even aan. kijk, hier heeft dus een donkere kop. En dat is dan typisch voor bacterieplant. Sommigen die uitzien met een donkere kop, andere die staan echt helemaal met gele bladeren. Dus het is ook een beetje rasafhankelijk. Ja, en zie je dat nu ook aan de aardappelen dat hij ziek is? Nee, aan de aardappel zie je het dus niet. Je ziet het alleen aan de stengel. Aan de stengel. Dus die is helemaal zwart. En door de droogte nu is die ook helemaal verdroogd. Dus maar de knol zal er niet meer aan groeien. Of tenminste toch zeer minimaal. Het kost heel veel opbrengst. En kunnen deze nou ook de anderen besmetten? Dat kan dus door bacterie, kan door de grond, via de grond verplaatst worden. En wat gaan jullie dan onderzoeken in het laboratorium? In het laboratorium wordt er dus onderzocht met DNA of er dus bacterie in zit. Dus dat doen ze aan de knol. Ja, daarnet werd je ook weer gebeld. Hè? Hebben we even buiten het beeld gebracht. Maar hoeveel controleurs van de NAK lopen hier rond? Hier lopen 6 controleurs in Zeeuw-Vlaanderen. Lopen 6 controleurs rond. Dat is een heel rayon Zeeuw-Vlaanderen. En die hebben allemaal contact met elkaar natuurlijk. Ja, we hebben regelmatig contact met elkaar. We hebben ongeveer tussen de 550 en de 600 hectare gemiddeld. En dat zijn allemaal pootaardappelen, hè? Dat zijn allemaal poten. Nou, zullen we nog eens eentje verder kijken of dat we nog eentje vinden? Gaan we doen. Nou, in ieder geval al bijvoorbeeld dank. Graag gedaan.
zijn weer helemaal geïnformeerd over de teelt van aardappelen. Tot de volgende keer in mijn eentje op pad.